Lo qual para nós é importante tá que a nós por um seguimento cava arriba MOU que nossa firma com o Wageningen na Aruba de presença de ministro-presidente Yatten e no momento que nós programar visita por Holanda nós visita apropriar faz seguimento de viagem para mira conta vai executar e isso é parte importante de MOU que é parte real de estabelecimento de filial de Wageningen Aruba. Nós sentimos que o inteiro staff e a diretora que expressar também seu entusiasmo que Wageningen tem a oportunidade aqui. Agora nós vamos passar toda a área no caminho que Wageningen vai estar útil para nós mesmos na Aruba e onde tem mercado também para Wageningen da região. Agora vou mirar a pantalla mesmo de onde Wageningen está ativo, que eu vou ter somente impressionar. De Norte-América, Centro-América, Sul-América, África, Ásia, tu caminha tem especialista na Wageningen, no mais não tem filial na Wageningen do exterior e se ela está de promenan seguro do mundo, caminha com Aruba atrove por destacar e por desenvolver uma economia de conhecimento. Veel enthousiasme om dit uit te gaan zoeken, met elkaar te gaan kijken hoe kunnen we dit voor elkaar krijgen. En dat is iets waar, dat zie ik zowel bij premier Eeman als ook bij ons als Wageningen. Ja, is dat enthousiasme is wel inspirerend. Naar Wageningen University and Research. En ik denk dat dat belangrijk is. Het gaat dus niet alleen om die fundamentele kennis, maar het gaat ook over het toepassen van die kennis in de praktijk. Zodat het daadwerkelijk impact heeft en dat we daadwerkelijk dingen zien gebeuren en veranderen. Bijvoorbeeld wat we op dit moment al doen is kijken naar de koraalriffen. Hoe we dat kunnen verbeteren. We hebben hele succesvolle experimenten gedaan om het weer te laten groeien. En dat is voor ons is echt leren hoe dat werkt. En we zien het dan in de praktijk gebeuren. En die combinatie is iets waar we heel enthousiast van worden. Wageningen tem roupa e conhecimento, tem desenvolver agricultura, tem desenvolver manejo como proteger a natureza e como recuperar a natureza e nada conhecido do mundo. Aue, nós vamos mirar também de 3 universidades standing do mundo. Harvard para mim, universidade de Beijing, de 2, e Wageningen, de 3 do mundo, e Hope, universidade tão grande de América, que nós temos nome tão grande, também depois de Wageningen. Se nós temos branch de Wageningen na Aruba, nós temos nome grande, Hope conhecimento, e oportunidade grande para Aruba, para desenvolver seu mesmo reto para a agricultura, para a proteção da natureza, para desenvolver visão a largo tempo com nos portem crescimento econômico, pero sim dentro de quadro de proteção de nossa ecologia. Het gaat om die balans tussen economie en uiteindelijk ook de omgeving waar we met z'n allen in leven. En je kunt niet alles ten koste doen van de omgeving maar laten komen, van de natuur, van de biodiversiteit. Dus je moet die balans herstellen en ik ben blij dat het hiermee goed op de agenda staat, ook bij minister Eeman. Lo qual dá nos mais entusiasmar ainda com Wageningen lo portei para ajudar a desenvolver o tema aqui a largo prazo, não somente para governo, pero para Hopi anos, projetar todo o governo que vem depois da seguir agora a linha de proteção de nossa natureza e toda a experiência que nós temos na Aruba, que está exitoso, também é produto para exportar. Onde não, por exemplo, está o qual Wageningen faz que coral e projeto está cana mais com a acaba e todo dia também o coral está crescendo e o wow projeto também wow que nós vai quedar apresentar também em película de natureza de Aruba e para nós is dat algo heel importante. Eigenlijk zijn we er al. We doen nu al projecten. De afgelopen 10 jaar hebben we eigenlijk continu projecten gehad. Meer dan 10 jaar hebben we projecten gehad op Aruba met mensen van Aruba samen. Alleen ja, dit zou wel een mijlpaal zijn als we er ook permanent een vestiging openen. Maar wanneer dat is, ja, we staan aan het begin van dit traject. Zo snel mogelijk, laat ik het zo stellen. Het behoud van de kennis is bijna net zo belangrijk als het ontwikkelen van de kennis.
En dat is waar ook mijn enthousiasme zit vanuit Wageningen University and Research. En ik liet net ook even een plaatje zien in het overleg waar we allemaal mee samenwerken. En dan zie je dat we eigenlijk over de hele wereld projecten hebben samen met de mensen die daar zijn. Om die kennis ook daadwerkelijk daar in de praktijk te brengen. En het voordeel voor ons is dat we daar dan ook weer enorm van leren. Dus het is voor ons ook heel belangrijk om dit soort initiatieven te doen en er een succes van te maken.